Hoi, Neo Finance is een prachtige manier om iets aan je vermogen te doen, om meer te verdienen met je geld. Dat wil ik graag laten zien. Het is bijna ideaal. Daar ga ik het ook over hebben. Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en p2pfinance.nl. We gaan even naar mijn Neo Finance account. We zijn hier in mijn account en als je inlogt dan kom je altijd op het tabblad investeren en dan zie je de huidige open markt. Dit zijn leningen die op dit moment worden aangevraagd. En wat is Neo Finance precies? Neo Finance is een platform waar je leningen kan gaan verstrekken aan particulieren in Litouwen. Nou, dat is hartstikke interessant, daar heb ik heel veel video's over gemaakt. En dan kan je dus een prachtig rendement mee halen, een fantastisch rendement zelfs. En je ziet hier ook die leningen. Een A-lening is vrij veilig, 8% en een B-lening al 17%. Nou, dan zijn er ook nog C-leningen, C-leningen en er is ook nog A+, dat is helemaal veilig. Hartstikke interessant. Niet iedereen betaalt. En ja, dat is dan vervelend. Dus daar moet je wel rekening mee houden dat als je leningen gaat verstrekken, dat er ook wel eens leningen verloren gaan. Nou, een van die dingen die niet helemaal perfect is bij Neo Finance, is het feit dat er heel af en toe identiteitsfraude is en dat iemand een lening krijgt en blijkt dus dat diegene die die lening krijgt niet degene is die zegt dat hij is. En dan is dat geld verloren. Nou, dat is dan een puntje waar Neo Finance nog wat aan moet doen, want het risico ligt dan bij de geldverstrekker, terwijl wij dus helemaal niets van doen hebben met die identiteitscontrole. En ik vind dus dat Neo Finance daar wat aan moet doen en daar ga ik nu mijn hart voor maken. Ik ben ook aandeelhouder van Neo Finance, het is namelijk een beursgenoteerd bedrijf. En ik heb als aandeelhouder ook aangegeven naar de aandeelhoudersvergadering van hey, ik wil dat jullie op de agenda zetten dat die verzekering er moet komen. Dat niet wij als geldverstrekkers het risico dragen als er identiteitsfraude is, maar dat daar een verzekeringsmaatschappij dat is. Dat zou goed zijn voor de naam van Neo Finance. Want identiteitsfraude is gewoon een vervelende zaak en ja, dan gaat het vertrouwen in het systeem verloren. Dus ik vind dat Neo Finance daar wat aan moet doen, daar maak ik me hard voor. Nou, hoe ziet nou zo'n account eruit? Je ziet dus hier die markt. Ik ga even naar het overzicht en dan zie je mijn account. En dit is gewoon een live account zoals dat nu werkt. Ik heb dus bijna 21.000 euro al verdiend met dit verhaal. En ik heb nu net, en dat is voor het eerst dat ik een video maak nadat het gebeurd is, meer dan een ton heb ik er nu al op staan. Het is de bedoeling dat dat 2,5 ton wordt, want ja, dan ga ik daar van rentenieren, letterlijk van rentenieren. Dus want als je dan 10% zou halen, dan met 250.000 erop, dan praat je al over 25.000 euro per jaar. Nou, dat rendement ligt hoger. Je ziet hier het rendement zonder herinvestering op 10,69% bij mij. Gaan we kijken met herinvestering op dit moment. En het is een schatting, we kennen de toekomst niet, maar het is al 13,33%. Dus dan zie je, dat loopt dan flink op. Nou, je kan dus investeren. Je kan ook naar de secundaire markt gaan. Dat zijn tweedehands leningen. Ik kan namelijk mijn leningen ook verkopen. Proberen te verkopen. En dat kan met een premie of met een korting. Dat is maar helemaal wat je wil. En je ziet hier staan ze dan in. En dat zijn dan leningen die gewoon ja, te koop zijn. En je kan, als je hierop klikt, kan je dus ook zien van oké, wat voor leningen zijn er dan. En hier zie je dan een 50% lening. En ja, die is al een tijdje ouder, 13%. Dit is een 50% premie op dit ding. En hij is al te laat. Dus hier probeert iemand een lening te verkopen die al 1308 dagen te laat is met een premie van 50%. Als je nog een keer op dit drukt, dan kom je op de min 60. Zie je, dat weet ik, want dit is een lening. Deze is aangegeven en in gang gezet door Neo Finance. En dit is dan zo'n lening van iemand waarbij er dus een identiteitsfraude heeft plaatsgevonden. En Neo Finance probeert die nu te verkopen met 60% korting. Ja, dat is niet zo netjes, want ja, dit is een fraudegeval en ze kennen de daden niet. Nou is dus even het punt van ja, mag dat niet? Nou, ik vind het niet netjes dat Neo Finance doet.
Maar als de dader wordt gepakt, dan is deze lening ineens wel weer wat waard, want dan wordt die dader aangesproken op het geld. En ja, mogelijk dat die lening dan toch nog goed komt. Alleen hoe groot is de kans dat die dader gepakt wordt? Ik acht die kans gigantisch klein. Maar ja, voor 60% korting kan je het proberen. Nou, ik zou dat gewoon pertinent niet doen. Hè, maar hier is dus gewoon iemand ermee weggekomen. Die heeft een lening gekregen. En ja, helaas, die is dus verloren gegaan. En ja, hoe groot was die lening? Dat weet ik eigenlijk niet. Dan moet ik even kijken. De kredietaanvraag, hier is hij. Nou, 5300 euro. Ja, dus wordt diegene gepakt. Ja, dan wordt hij aangesproken voor die 5300 euro plus de rente. En ja, goed, en dan is de vraag, gaat hij ooit nog betalen? Want die komt dan in de gevangenis en hoe lang gaat dat duren? Ja, ik vind dat Neo Finance zich zou moeten verzekeren tegen dit soort zaken. Maar daar ga ik me nog hard voor maken. Dit is een vervelende zaak. Dit is een van de weinige dingen, misschien wel de enige, dat je echt zegt van ja, dit is zo vervelend voor Neo Finance. Het gaat hun goede naam, kost het. De secundaire markt waar we net in keken is een gevaarlijke plek. Meerdere redenen is dan een gevaarlijke plek. Daar zeg ik ook in mijn cursus die ik heb gemaakt, van blijf daar de eerste maanden gewoon pertinent uit, want je gaat dure fouten maken. Bijvoorbeeld een lening met 50% premie kopen in plaats van korting. Dat soort foutjes kan je maken op het moment dat je voor het eerst in die secundaire markt zit. Het mooie is van dit verhaal, als je gaat kijken bij de investering, je kan al investeren vanaf 20 euro. En nou weet ik, dat is heel weinig geld en duurt heel lang voordat je een rendement maakt. Maar zo begin je wel. Het belangrijkste met investeren en rente op rente verkrijgen is te beginnen. Als je niet begint, zal je het nooit halen. Dus je moet beginnen. En ook ik ben 5,5 jaar geleden begonnen met dit account. Het eerste jaar lijkt het alsof het niet opschiet. Het duurt heel lang voordat dat vliegwiel begint te draaien. En dat vliegwiel begint bij mij al te draaien. Want als we nu even kijken bij hoeveel mij het oplevert, rente en aflossing al meer dan 2000 euro per maand. Dat is rente en aflossing. Als ik dat dan eraf zou halen, dan zal mijn account weer kleiner worden. Kijken we naar hoeveel rente krijg ik dan en hoeveel zou ik moeten hebben. Ik heb aan rente gekregen afgelopen maand 934 euro. Ik had moeten krijgen 1016. Dus dat verschil is dus de slechte leningen. Dus en mensen die te laat zijn of niet betalen. Nou, te laat kan ook. En dan in de meeste gevallen lopen die leningen uiteindelijk wel goed, maar mensen zijn te laat. En dan moeten ze dus ook over het te laat zijnde bedrag moeten ze dus geld van rente betalen. Dus je ziet, ik heb nu al per maand, omdat ik herinvesteer, 934 euro, mijn account groeit. Dus dat is fantastisch. Dat vliegwiel is nu aan het werken. In het begin zei ik wil minstens evenveel storten als dat ik rente krijg. Ja, dat is nu wel heel moeilijk aan het worden, want het zit al dicht bij de 1000 euro die ik moet storten om dat bij te houden. Nou probeer ik dat nog steeds. Ik wil namelijk naar 250.000, maar dat is wel heel lastig om dat te blijven doen, want dat is toch veel geld. Daarnaast is het zo, bij 13,3% rendement verdubbelt mijn vermogen zo ongeveer iedere 6 jaar. Dus over 6 jaar is mijn ton 2 ton, als het zo doorgaat. Dus om die 250.000 te halen, ja, dan over 6 jaar is het al 2 ton. Als ik nog blijf bijstorten, ja, dan kan dat alleen maar sneller worden. En ja, ik wil over 8 jaar wil ik eigenlijk die 250.000 hebben. Dus het ziet er naar uit dat dat wel gaat lukken. En dat is mooi, want ik ben eigenlijk pas 5,5 jaar geleden begonnen. En ja, ik moest nog aan mijn pensioen gaan werken. En dat is dan toch gelukt. Dus ben je tot 55, dan heb je nog kans om dat voor elkaar te krijgen. Het liefst begin je eerder. Maar dit is een fantastische manier om aan je pensioen te werken. Of als je kinderen hebt, om ze wat mee te geven. Hoe meer tijd er is, hoe beter het is. Heb je nog 10, 15 jaar voor je kinderen, stort het dan wat op en dan geef je ze op hun 21ste een prachtige bruidsschat mee, zul ik maar even zeggen. Dan geef je ze wat mee om het leven goed te beginnen. Dus dat is ook een mogelijkheid, moet je maar overwegen. Maar Neo Finance is prachtig
Als ik het een cijfer zou mogen geven, dan zou ik zeggen 9 tot 9,5. Het is niet perfect, dat heb ik al laten weten, maar het komt er wel akelig dichtbij in de buurt. Zou ik aandelen bijvoorbeeld als belegging een cijfer geven, dan zou het een 5,5 worden. Want hoe prachtig het ook is, de kans dat het misgaat is zo gigantisch groot. Dus dit is echt fantastisch, is wat mij betreft de veiligste belegging die ik ken. Dus ja, in die zin, daarom heb ik er ook nu een ton op staan en wil ik daar mijn pensioen mee bouwen. Want ik wil die zekerheid hebben dat ik daadwerkelijk dat geld ook heb straks om mezelf uit te keren. Dus vandaar. Vond je het interessant? Ga dan naar www.p2pfinance.nl en lees meer over Neo Finance. Als je een account opent, doe dat met mijn code en dan krijg je 20 euro op je rekening gestort. En ik heb ook een cursus gemaakt waarin je precies kan zien hoe je het account goed kan inrichten. En als je dus interesse hebt om zo'n account te openen, dan raad ik je aan eerst die cursus te kopen, want dan help ik je ook door de aanmeldingsprocedure heen. Want het is wel een bedrijf met een bankenvergunning, ze hebben alle vergunningen, maar dat betekent wel dat die inschrijving best wel ingewikkeld kan zijn. Het is het waard om het te doen, want het is een prachtige manier om je geld voor je te laten werken. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!